Meneer Charlton Marcos, welkom. U bent Dankjewel. een van degenen die optreedt tijdens het Wintertuin Curaçao Festival op 20 september. Nou, dat is een mooi festival, lijkt mij. Ik ben er nog niet geweest en het is ook voor u de eerste keer dat u er optreedt. Vorig jaar ben ik voor het eerst aanwezig geweest om te kijken. Toen hebben ze mij gevraagd, wil je nog ingevoegd worden in het programma? Ik zei nee, dat doe ik niet. Ik wil een gerespecteerde aankondiging. Goed Misschien zo. een beetje arrogant, maar En dat komt dit jaar op 20 Ja. september. Mensen kunnen naar u komen kijken. zeker. Als een van degenen die daar optreedt. U bent een auteur. U schrijft onder meer poëzie in Nederland. Is dat lastig om in de Antilliaanse gemeenschap via het geschreven woord gehoord en gelezen te worden? Helaas moet ik toegeven van wel. En mijn laatste bundel heb ik bewust gekozen om in 3 talen. Het is niet 3 talen alles vertaald, enkelen zijn vertaald. Dus het Nederlands representeert het feit dat ik bijna 40 jaar in Nederland woon. En de papiamento daarin, natuurlijk, het is mijn inborst, dat zeggen ze dan, in Nederland. Voor de tijd dat ik hier gewoond heb. En het Engels gedeelte is de tijd dat ik ook in Azië gewoond heb en daar Engels moest spreken. Ja. Helaas, mijn gedichten in Spaans, die ik ook ooit geschreven heb, zijn kwijtgeraakt. Anders had ik dat stukje van mijn liefde op Spaans, dat is zo'n liefde die ik heb Ja. in mijn hart. Is het moeilijk om in verschillende talen te dichten? Wanneer je erin zit, dan gaat het vanzelf. Ja. Toen ik daar was, elke dag Engels spreken, dan vloeide het Engels uit. Ja. Want het was met mij. Als je me nu vraagt, dan moet ik heel lang nadenken. Ja. En als ik me lees, dan zeg ik van, goh, heb ik dat geschreven? Ja, dat heb ik ook geschreven. Mooi. En zo is het. En nu bent u weer even op Curaçao en nu komt er natuurlijk wel meer in het papiaments naar boven. Dat klopt. En ik had uw eerste vraag niet volledig beantwoord. Ik was bewust intussen weer de pen en papier gaan pakken, omdat ik vond dat ik minder goed papiamento sprak. Ik sloot me aan bij Simile Literario om daar ook mijn papiamento op te halen. Maar tot mijn verbazing bleek dat ik zo goed schreef, zeiden ze. Ik schrok ervan. Dat, zo'n iets te doen, zoveel jaren al wonende in Nederland. Maar ja, oké. Dus zo ben ik Zit erin. terug. Ja, het zat erin en dan kwam het eerste bundel uit in 2008. Foi Fundo de Miporong. En was ook het eerste gedicht dat ik schreef op die bewuste dag in november van 2001. Het was een gedicht dat schreeuwde het verwrongen emoties, gevoelens, strijd dat binnen mij was. Is het hele persoonlijke poëzie dat u schrijft? Ik schrijf ook persoonlijke poëzieën, maar meestal probeer ik een stukje van persoonlijkheid in de poëzie te verwerken. Ja. Meestal laat ik me inspireren. Ik heb jarenlang gewerkt in een psychiatrie, als behandelaar, als leidinggevende en dergelijke. En ik gebruikte de inspiratie van mijn cliënten in de gesprekskamer om poëzie te schrijven. Ik kan je zo vertellen, aan het begin had ik altijd een bloknoot bij me. En ik had een lijn, en dat is de rapportage dat ik hoorde. En tegelijk schreef ik een gedicht van de emotie dat ik hoorde en voelde van de cliënt. Nou, jaren later ben je zo ervaren dat je hoeft niet te schrijven. Het gaat vanzelf. Ja, ik onthoud gewoon wat ze vertellen. En als ik ga rapporteren, dan schrijf ik hun verhaal poëtisch. De collega's zeggen van, waar haal je dit vandaan? Maar het was, ook de cliënten vonden het mooi om terug te kijken, terug te horen van, zo was het. Zo was die dag. Zo was het moment. Door hun ook een beetje met een beetje sausje terug te geven. Mooi. Ja. Een persoon waarmee u goed contact heeft, of waar u ook mee heeft opgetreden. Hij is helaas overleden, Frank Martinez Arion. Ja. Daar heeft u ook mee gewerkt aan een bundel voor Frank Martinez Arion. Ja. Wat voor rol speelde hij in uw schrijversleven? Dusdanig zijn brutaliteit, dat spreekt me bijzonder aan. Hij was niet bang, hè? Hij was niet bang. Nee. En dat maakt, ik ben in de loop der laatste jaren, en met name, je zag mij met de stok lopen door de omstandigheden in mijn leven, ben ik ook brutaal geworden. Want ik merkte gewoon dat je op je neergekeken wordt van, hé, je was altijd slanker en je was altijd fit en noem maar op. Dus je van, nou ja, je bent minder geworden. Nee, ik ben niet minder geworden. Nee. Het is iets dat mij overkomen is, maar voor de rest ben ik nog scherp hierboven. Goed zo. Dus en
zonder te weten gebruik ik zijn brutaliteit steeds meer. Dat is heel mooi. Kan ik u vragen daar iets van voor te lezen? Zeker, zeker, zeker. Dat is in de bundel heb ik niet, want er was te veel dingen heb ik meegenomen uit Nederland. Het gedicht heet Quien Será. En eigenlijk kan ik een stukje introductie geven. Het komt van het liedje van Sonora Matancera van jaren 40, 50. Okay. En daarin heb ik het volgende verwerkt. Quien será? Nanta baila. Marca paso sin cautela de alma. Con firmeza et move su hipnang. For de antaño. Posición de hombre y mujer ta determinar. E duelo na mesa. Es un de mujer en su cabeza. Manera cangreu sa drumi guarda pa manipular e presa. E tem e poder. E turcos ta bom planear. Aunque a noche perde su vergüenza, la mesa valia. Paso vuurwerk lo bij Skyru. Wanneer na woa di angua, nanta lora rondi otro, con angelo inmenso, escuchando quién será de Sonora Matancera. Nanta sonha jawero. Por fin, liber e junto na Playa Bau. Sambete nanta skerpi e slijp. Piedra nanta wordu lastra. E saia bom pertar. Sapato não bom limpar. Guardando o momento supremo. Ombia Hamas. Changa. Ik geloof dat u geen betere aankondiging kon maken voordat mensen moeten komen kijken 20 september.